Vanaf deze plek heb je prachtig uitzicht over de stad Opmarsum. Het verhaal gaat dat de stad haar naam te danken heeft aan koning Odemaris, oftewel Otmar. Alleen, de koning heeft nooit bestaan. De Duitse abt die het verhaal heeft opgeschreven is ontmaskerd als geschiedsvervalser en fantast. Wat wel zou kunnen is dat Opmarsum is vernoemd naar een plaatselijke groot grondbezitter Otmar, een veel voorkomende naam in de middeleeuwen. Een andere optie is dat het een samenvoeging is van de twee Germaanse woorden Ot en Mar, wat beroemd erfgoed betekent.